Il s'agit de Liven Miguel Candolo. Je vais faire une petite présentation avant que tu puisses arriver, Liven. Donc Liven qui a 27 ans, activiste belge d'origine congolaise et angolaise. Il habite à Vilvoorde, il est donc néerlandophone mais parle parfaitement toutes les langues de ce pays. Il est auteur et a coécrit le livre Yaya Naleki, qui veut dire grand frère et petit frère. J'ai fait un peu de lingala. Sorti donc en début d'année 2021. Et ce livre soulève les questions que peuvent se poser les jeunes d'origine africaine vivant en Belgique. Soucieux d'une société plus juste, Liven Miguel est également activiste pour l'égalité des chances à travers plusieurs projets de lutte contre les discriminations. Je t'invite donc à venir nous rejoindre. On peut l'applaudir, hein, du coup. Alors je vais mettre mon casque parce qu'il paraît que tu vas intervenir en néerlandais. Ok, pas de souci. Liven, tu as un an de plus que moi, donc Mbotenayo Yaya Liven, Miguel. Moitié. C'est correct ? Ouais, c'est correct. Merci pour ta présence et pour en discuter assez souvent avec des descendants de la migration en Belgique, issus des deuxième et troisième générations. La question de l'identité, elle est toujours un peu compliquée, un peu floue. Il y a des gens qui se sentent à l'aise nulle part, qui ne sentent pas vraiment leur place ni en Belgique ni dans leur pays d'origine, et d'autres qui sont au contraire beaucoup plus à l'aise. Alors c'est un peu la question qui rentre directement dans le débat, mais pourquoi, selon toi, est-ce qu'il y a ce décalage ? En néerlandais, du coup. Ouais, je suis bilingue, mais bon, je parle en néerlandais. De reden waarom dat er mensen met migratieachtergrond zijn die zich niet op hun gemak voelen, allee, niet alle mensen met migratieachtergrond, maar sommige, die is omdat in Vlaanderen, in Brussel en Wallonië valt dat echt nog mee, maar in Vlaanderen is er al tientallen jaren een grote golf van polarisering, van verrechtsing. Ik denk 2 jaar geleden, we hebben ook gesproken over extreem rechts. Vlaams Belang die de verkiezingen had gewonnen. Ik weet nog dat was gisteren, want mijn beste vriend die daar zit, ik was hem gaan zien dus na de receptie, na de verkiezingen van Groen. Hij was echt zo, zijn hoofd, hij was aan het halen, want oké, dat was een van de redenen, maar hij was echt zo kapot. En dat is echt een beeld dat tot nu toe mij is blijven hangen. En voor mij is dat ook een metafoor voor aan te tonen van dat je gelooft dat extreem rechts het nooit gaat raken, dat dat alleen maar, sorry voor mijn taalgebruik, dat dat alleen maar marginale mensen zijn en zo, totdat je opeens ziet van 2019 zie je opeens, ze hebben de federale verkiezing gewonnen, als ik me niet vergis, in Vlaanderen, de Franse verkiezing gewonnen. Oké, gelukkig is er op federaal vlak de Vivaldi gekomen. Op Vlaams niveau is er ook geen regering zonder Vlaams Belang. Maar toch, dat racisme blijft wel leven. Die discriminatie blijft wel leven. Er zijn ook andere soorten van discriminatie, maar dat is van een andere keer. Maar racisme blijft leven. En je moet... Dat is daarom dat Don, dus mijn pennenvriend, als ik het zo kan zeggen, die dat zo zei van kijk, ik wil niet meer vechten voor hier. Misschien is het beter om naar Congo te gaan, of misschien daar. Want daar tenminste ga ik niet beoordeeld worden door mijn kleur, daar ga ik misschien aanvaard worden. Ik geloof nog altijd dat het mogelijk is om af te ronden, maar ik weet, soms kan ik veel praten, maar om af te ronden... Je moet beseffen, ik geloof altijd dat het mogelijk is om verbinding te zoeken. Maar ik kan ook begrijpen dat die vermoeidheid ook heel groot is. Want als je elke keer je wordt aangesproken op je kleur, op je fysieke kenmerken, of wanneer ze altijd zeggen, ja, je bent niet van hier, je bent van ergens anders. Ja, sommige mensen zullen blijven vechten, maar na een tijdje heb je het gevoel dat je vecht tegen een muur. En dat is ook voor vermoeidheid. Dus ja, daarom is het ook belangrijk dat beleidsmakers niet alleen naar ons luisteren. Nu spreek ik mensen met migratieachtergrond, maar dat ze ook ons alleen best doen om ons te beschermen eigenlijk, voordat het te laat is. Alors, avant de continuer sur ma seconde question qui aborde directement le livre que tu as sorti en début d'année, je n'ai pas de traduction dans le lauréat, je ne sais pas si je suis le seul ou pas, mais donc si quelqu'un peut venir m'aider peut-être à changer le canal, ce serait parfait. Donc, tu n'as pas compris tout l'explication? Ah mais si, je parle un petit peu quand même en néerlandais, mais bon... c'est pour être sûr de tout comprendre. Je le disais, donc en début d'année, tu as sorti un livre, Yaya Naleki, qui veut dire donc grand frère et petit frère, qui retrace le débat d'idéologie entre deux personnes, toi et Moussa Donpanzou,
avec qui tu t'entends bien, tu t'entends pas bien? Si, si, on s'entend bien, on s'entend bien. J'étais à quoi avec lui la semaine passée, lundi, oui. Ok. C'était quoi justement l'objectif avec ce livre et à qui est-ce que ce livre s'adresse? Il est écrit en néerlandais en tout cas pour le moment, mais à qui est-ce qu'il s'adresse? Bah, en fait, j'ai un peu expliqué un peu le concept du projet. Ik ga het concept van het project uitleggen voordat ik naar het doel kom. Eigenlijk was het nooit de bedoeling geweest om een fictief boek uit te brengen. De bedoeling was meer van, we gaan spreken over een bepaald onderwerp en that's it. En toen was het onderwerp Afro-Belg. En omdat Afro-Belg, dat was toen 2 jaar geleden een bekend woord in Vlaanderen. Maar ik zocht, dat zorgde wel een beetje voor, ja, ik ga niet voor verdeling, maar laten we zeggen, er waren mensen die daarmee akkoord waren, sommigen ook niet. En dat is misschien kan het interessant om iets daarover te schrijven. Ik ben dan gaan pitchen bij Anouk Torbijns. Ze werkte voor de Standaard, ze werkt nu voor het Stam Media, waar ik ook voor werkte. En toen zei ze, misschien is het een goed idee om een brief daarover te schrijven. Oké. En toen had ze me gevraagd met dus Don Panzu, en we zijn samengekomen, een brief daarover geschreven, Afro-Belg, waarom ik ervoor was, of eerder voor was, waarom hij daarvoor bezorgd was. En we dat gepitcht bij de Standaard. De Standaard vond dat een hele mooie zaak. Uiteindelijk hebben ze ons gevraagd om daarvan een column te maken. Dus de column is gegaan van maart tot december 2019. En toen kwam dat idee van misschien kun je dat omzetten in een boek. En voilà, dus dat boek is gekomen in december 2020. Januari 2021 is dat uitgebracht op 17 januari. Dus de verjaardag van de moord op Lumumba. Dat is de 6e verjaardag. Maar nu om te komen naar jouw vraag, waarom? Ik denk dat we het op besef waren gekomen na enkele brieven dat veel mensen nood hadden aan die brieven. Ze hadden nood aan verbinding, ze hadden nood aan het feit van die diversiteit binnen diversiteit. Want je moet beseffen dat in Vlaanderen heel makkelijk, als je bekend bent, en zeker als je iemand met migratieachtergrond bent, word je heel gemakkelijk getarget als de vertegenwoordiger van de Afrikaanse gemeenschap, van de Congolese gemeenschap, en zo verder en zo verder. Maar stilaan maar zeker besef je eigenlijk van, je bent de vertegenwoordiger van niemand. Je vertegenwoordigt niemand. Je vertegenwoordigt jezelf. Waarom? Want je moet weten, elke persoon, jij ook trouwens, we hebben verschillende deelidentiteiten. Misschien wat ons eigenlijk bindt, dat is de gender. We zijn allebei mannen in dit geval. Maar je bent zoiets, ik ben zwart. Dat zijn zo 2 verschillende huidskleuren. Maar het punt is gewoon, we willen eigenlijk aantonen met diversiteit binnen diversiteit dat eigenlijk inderdaad, we zijn allebei Congolees. Oké, 50% allebei, maar dat is een andere discussie. Maar we zijn allebei Congolees, maar die betekent omdat wij Congolese Belgen zijn, dat we per se dezelfde manier denken, dat we dezelfde manier zien. Dat is een beetje de bedoeling aantonen dat de Afrikaanse gemeenschap breder is dan veel mensen denken. Et donc, à qui est-ce qu'il s'adresse alors aujourd'hui ce livre? Aan alle lezers. In eerste instantie aan mensen met migratische achtergrond, omdat ze zich daarin vinden. Maar ook voor mensen die niet witte mensen, omdat ze ook weten, zoals ik zei, ze ook kunnen weten op een concrete manier, misschien op een bekopte manier, maar op een concrete manier kunnen weten van hoe de gemeenschap eruit ziet. Maar zoals ik zei, om gewoon te vermijden dat je heel makkelijk terugvalt op die veralgemening eigenlijk. Dus dat is voor iedereen bestemd. En ik denk ook dat iedereen daarmee kan doen wat je wil. En dat is ook de reden waarom dat beklopt is. Maar sommige mensen komen naar mij, ja lieve, dat is een heel goed boek, maar dat is kort. Ik zei zo, maar dat is juist de bedoeling, om je te verdiepen. Ja. Dus voilà, dat is een beetje dat de bedoeling. Est-ce que le combat, ou en tout cas ce qui est abordé dedans, correspond aussi à ce que des francophones pourraient reconnaître? Donc il sera peut-être un jour traduit en français ou même dans d'autres langues? Bien sûr, ja, inderdaad. Het is niet omdat wij in een Vlaamse context spreken dat het alleen bestemd is voor Vlaanderen. Concreet voorbeeld, de laatste brieven gaan over België. Bedoel, hoe ziet België in 2030? Hoe ziet Don Congo in 2030? Dus nee, dat is niet gewoon voor Nederlandstaligen, maar dat is ook voor Franstaligen. En ik denk ook dat Franstaligen ze ook zullen herkennen. Wel te verstaan in mindere mate, want laten we eerlijk zijn, racisme is aanwezig in Brussel of in Wallonië. Daar niet van. Maar dat is minder aanwezig dan in Vlaanderen. Maar zullen we wel herkennen op een of andere manier. J'ai lu je ne sais plus si c'était dans une interview, mais en tout cas sur un papier sur Internet, tu racontais que tu n'es pas né directement avec l'identité congolaise, mais que ça a été une certaine recherche finalement pour toi. Tu peux expliquer ça?
Ja, om het kort te maken, je moet beseffen, ik kom van een heel grote familie. Ik kom van een familie van 12 kinderen. Ik ben de zevende. Maar het ding is, ik had heel goede punten. Zeker toen ik lagere school zat, ik had heel goede punten. En toen ik heel klein was zo de zwarte cultuur gelinkt zo met zo een beetje negativiteit, met stereotypen en zo. En ik wilde zo anders zijn. En mijn keuze van klein dat ik anders was, als ik het zo kan zeggen. Maar die identiteit is een beetje vergroot. Zo, dat anders zijn was vergroot toen ik kwam in de middenschool. Virgo Fidelis toen. Mijn beste vriend daar zijn, heb daar ook gezeten trouwens. Dat was toen een middenschool. En ik zat toen, ik deed toen ASO. En ik weet nog, ik werd eigenlijk gepest door mijn zwarte broeders, als ik het zo kan zeggen. Waarom? Omdat ik anders was. Ik was iemand die graag las, die graag boeken las, die graag studeerde en zo. Voetbal, ook ik speelde basketbal en zo, maar dat was niet zo echt de prioriteit. Dus in de zin van, als ik toets had, ik wilde liever studeren dan gaan spelen en zo. Maar de meesten zaten, zonder de mensen die in TSO, BSO te discrimineren, zaten in TSO, BSO. En voor hun was studeren niet echt hun ding. Dus ik werd dan uitgelachen, gepest en zo. En ja, na een tijdje gevoel zo'n frustratie, zo van, hoezo mijn eigen broeders duwen mij opzij? Dus ik kwam zo tot het besef van, toen ik in ASO kwam, dus in de bovenbouwschool, in het college, daar heb ik gezeten met mijn beste vriend Ayman. Toen kwam ik terecht in een witte omgeving. Op dat moment was ik tevreden. Ik zei, oké, witte omgeving, ik ben toch anders, ik ben toch wit in een zwart lichaam, dus why not? Dat is toen ik dacht. Hè. Maar daar werd ik ook aangesproken op mijn huidskleur. Dus op een bepaald moment zat ik in de identiteitscrisis van oei, wat is er aan de hand? Daar word ik aangesproken door mijn manier van doen. Daar word ik aangesproken door mijn huidskleur. Wat is het nu? En mijn licht is gekomen toen ik in de middelbaar zat. Toen hij zo eigenlijk sprak over de Congolese onafhankelijkheidsgeschiedenis. En dat was de eerste keer dat ik dat echt hoorde. Ik weet nog toen ik klein was, ik had zo'n video gezien over Mobutu. Ik vond dat overweldigend. Maar ja, ik was toen 10 jaar, dus ik kon niet veel begrijpen. Maar toen ik had gezien, toen ik de Congolese onafhankelijkheidsgeschiedenis had gevolgd, voor mij was dat zo een eye-opener. Van, oké. Dus is Congo zo belangrijk? En zeker toen, je moet beseffen, dat toen was Congo op een negatieve manier geframed. Hè? Met Kabila, met de politiek, die eigenlijk tot nu toe op niks trekt, maar dat is een andere discussie. Maar een ander ding is, maar toen ik dat zo zag, ik zei zo, dus dat zijn eigenlijk mooie eigenschappen en zo. En toen ben ik me erin te verdiepen van wie ben ik, waar kom ik. En je moet beseffen dat in Congo en ook de meeste Afrikaanse landen, hier bijvoorbeeld in België spreek ik gewoon over stad, provincie, that's it. In Congo is dat heel complexer. Want er wordt niet gesproken over stad en provincie, er wordt ook gesproken van welke etniciteit kom je. Oké, van welke dorp kom je. Dus we gaan heel ver over identiteit in Afrika. En toen ben ik zo beseffen, oké, ik kom vandaar. Oké, mijn moeder komt vandaar, mijn vader komt vandaar. En hoe meer dat ik me daarin verdien, hoe meer dat begon me meer te interesseren. Ik begon echt meer te beseffen van, ik moet eigenlijk veel zo met Congolese identiteit. Dus dat is een proces. En tot nu toe, ik blijf het bijleren. Hè. Ik blijf echt bijleren, maar het is een proces, een langdurig proces. À travers les rencontres que tu as pu faire, est-ce que selon toi les Belges d'origine, comprenant des gens comme moi hein, peut-être, se sentent concernés par cette question que tu abordes dans ton livre et notamment dans ce que tu viens d'expliquer jusqu'à présent? Est-ce que c'est une question qui intéresse les Belges d'origine? Ja, want ik ga een kort voorbeeld geven. Er is zo binnenkort een campagne van Hand in Hand, waar ik co-voorzitter ben. En dan noemde het is oké. Dat is niet de officiële naam, maar de bedoeling is eigenlijk we willen aantonen van dat het oké is om over kolonisatie te spreken. Het is oké om samen te dekoloniseren. Want het probleem is dat dekoloniseren, dat is een gezamenlijke strijd. Een gezamenlijk verhaal, als ik het zo kan zeggen. Waarom? Want de mindere groepen hebben veel meegemaakt. De mindere groepen maken veel mee door racisme, discriminatie en zo verder. Maar het is belangrijk om ook witte mensen ook daarbij te betrekken. Om die niet uit te sluiten. En daarom bij de campagne spreken we niet over ally, maar spreken we over enkel place. Want iedereen die discriminatie op een of andere manier heeft meegemaakt, zou ook deel moeten uitmaken van het kolonisatieverhaal. En dan nog, er zijn ook mensen die
Ik vind persoonlijk van bijvoorbeeld, ja, het systeem in het Westen, om niet het Belgisch systeem te zeggen, is gestoeld door kolonialisme, dat is waar. Maar het is niet daardoor dat elke witte persoon zich moet verontschuldigen voor wat er gebeurd is. Niet elke witte persoon is verantwoordelijkheid daarvoor. Dus ik denk dat het belangrijk is om niet te denken aan bondgenootschap, maar meer aan dat we samen moeten werken, dat we samen moeten zijn, zodat we samen een gezamenlijk verhaal kunnen schrijven om deze samenleving te decoloniseren. Comment est-ce que tu vois, toi, l'évolution les prochaines années de l'intégration des afrodescendants en Belgique, de manière plutôt positive ou négative? Comment est-ce que tu vois les choses évoluer et qu'est-ce qui devrait alors changer impérativement, selon toi? Dat kan altijd beter, hè? Dat kan altijd beter in de zin van... Oké, dat is een studie van 4 jaar geleden. En ja, dat is een studie dat meerdere keer wordt gebruikt. Van Koning Baudouin Stichting, dat mensen met Congolese, Burundese van de afkomst meer afgestudeerd waren, dat de hoogopgeleerden waren, dan Belgische mensen. Maar terwijl dat diezelfde mensen ook minder kans krijgen om werk te hebben. Dat is niet evenredig en dat klopt ook niet. Dus nee, dat kan altijd beter. Oké, ik zie in in de scharniergeneratie, dat steeds meer hoogopgeleiden zijn. Maar het betekent niet daardoor dat niet beter kan. Dus nee, het kan altijd beter. De integratie is niet altijd evident. Zeker in grote steden zoals Brussel, Antwerpen. Dat is niet altijd evident. Dus zeker in grote steden moeten jongeren onder de loep genomen worden om toch de volledige kansen te laten benutten, als ik het zo kan zeggen. Écoute, merci beaucoup. Alors c'est assez marrant parce que finalement, on en discutait avant la conférence. Ton nom traduit bien de ta multiculturalité. Lieven, c'est ton prénom, plutôt du coup néerlandophone. Miguel, parce que tu as des origines du coup angolaises. Et Kandolo, pour tes origines congolaises. C'est assez marrant de le porter finalement en permanence avec toi. Est-ce qu'il y a peut-être des questions dans le public pour Lieven par rapport à ce qui a été dit jusqu'à présent? Si vous n'osez pas le faire maintenant, c'est pas très grave. Hein, il y aura tout de même l'occasion de discuter avec Lieven juste après. Je voulais quand même préciser que tu as ramené des exemplaires de ton livre avec. Oui, ik heb 10 exemplaren meegebracht. Donc si vous avez effectivement un intérêt envers ce sujet, n'hésitez pas à venir le trouver juste après la conférence. Je pense qu'il vous fera un plaisir de vous montrer, de vous l'expliquer peut-être même encore plus en détail. Un grand merci Lieven d'être venu jusqu'ici et on continue cette conférence.